Meneer, is er iets in die keel? Ga je recht zitten dan? 1, 2, 3. Oké. Blijf zitten, even ademen. Mijn been. Mijn been. Dank je wel. Het is gebroken of zo? Oké, ik ga gewoon de ambulance bellen. Ja, dat kun je niet hebben, hè. Maar inderdaad, ja. Ga ik gewoon alsjeblieft, dan zitten die mij nog door te bellen. In Erasmus, Hogeschool. En is er iemand? Mevrouw? Mevrouw? Hoort u mij, mevrouw? Moet ze eigenlijk dood zijn of niet? Ja, ze ademt wel, hè? Oké. Dus, dan aan de dienst. Ja, meneer, ik zit in Erasmus Hogeschool. Er is een mevrouw bewusteloos, maar ze ademt nog. En hem nemen ze een gebroken been.